Harry Schreuder houdt wel van een gokje, voor anderen dan. Want voor de 8e keer houdt deze Zwifterbanter akkerbouwer de pieperprijsvraag. In de schuur van zijn akkerbouwbedrijf Harry's Farm lag vrijdag nog een flinke partij aardappelen. En die zijn op de foto gezet. En de vraag is nu, hoeveel kilo ligt er nog in de schuur? Harry is in de studio, goedemorgen. Goedemorgen. Die foto zegt van vrijdag... Hand op je hart, je hebt er niks bij gehoord, al afgehaald. Nee, het is een uur of twee genomen, zo'n beetje, denk ik. Oké. Okay. Ja. Ik vraag even aan Jolien, kun je me even groot in beeld zetten? Dan kunnen mensen thuis die op de televisie kijken of onderweg op de app even goed kijken naar de foto. Maar de schuur is al een beetje leeg, Harry. Ja, het is ongeveer voor de helft leeg, inderdaad. En normaal gesproken zit de schuur ook wel voller. We hadden toen vorig jaar een hele droge zomer en kwamen een stuk minder kilo's af. Dus het was eigenlijk een heel stuk minder vrachtwagens die eraf kwamen die keer uit de schuur. Maar dat hoeft niet erg te zijn als ze duurder zijn. Nee, precies. Dat is het voordeel. Ze zijn gelukkig wel duur. Dus, wat scheelt het? Nou, dat scheelt vergeleken met vorig jaar denk ik wel meer dan 20 cent, denk ik. Dat is veel. Per kilo, ja. Zo? Dat is heel veel. Ja. Dat is lekker. Dat is lekker. Ja. Is maar je had het nog over die droge zomer nog een vraagje. Dan komen we zo op dat gokken. Zijn ze ook wel groot genoeg gegroeid voor frietjes te maken? Nou, ze zijn ook een stuk kleiner. Hoor. Want ik heb hier dan wat aardappels mee samen genomen. Ja. En dan zie je ook wel dat ze, normaal gesproken zijn ze eigenlijk nog veel groter. Dus je mist gewoon, de lengte is wat minder van de aardappels dit jaar. Ja, kun je hem even een keer goed in beeld houden nog, die aardappel? Mag ik er ook even in? Ik heb ze vorig jaar ook wel groter gehad. Ja, daarom. Dus er zit een behoorlijk wat verschil in, hoor. En je maakt je patat van deze? Ja. Wat zijn dit? Ze zijn lang, hè? Een lange aardappel. Uh-huh. En ze zijn uitermate geschikt om daar patat van te maken. Beetje lange frietjes voor McDonald's en dat soort bedrijven. Juist. Ja. Waar moet ik op letten in de supermarkt of bij de groenteboer? Nou, welk soort moet ik vragen voor lekkere patat? Als ik het zelf wil maken? Ja, nou, dit is een innovator. Maar je hebt ook een Agria, is heel goed geschikt. Marquise, dat zijn wat rassen. Maar ik weet niet of die ook echt in de supermarkt liggen, hoor. Nou, maar dan ga je toch weer naar een echte groenteboer? Daarom of langs de weg? Beter naar een groenteboer gaan of gewoon bij de boer. Dat is sowieso wel. Nog beter. Ja, ja. Zo is het. En ja. we moeten iets gaan raden, hè? Ja, want niet alleen dus de inhoud, wat er nog lag, wat je dus op die foto kunt zien, Harry. Maar jij, die zak aardappelen die je hebt meegenomen, wij mochten even raden, Leo en ik, hoeveel kilo daarin zit. Oh, nou, dan moet je even de hele zak aangeven. Ja. Dan ga ik het eens dus even proberen. Nee, je mag hem niet optillen. Dan mag je niet even makkelijk voelen? Nee, misschien kun je hem even optillen, Harry, die zak. Oh. Kunnen we even kijken. Het is niet veel, want het is een beetje ook een bewaard hebt voor onszelf. Ja, oh. Maar ik moet wel in de microfoon blijven praten. Ja? Zet hem eens omhoog. Oké. Okay. Oh, ik mag hem niet zwaar. Nee. Ik, 11,5 kilo. 11? Ik 8. Nou, dan zit jij er niet, Leo, niet veel naast. Wat is het dan? 8,5. Oh, kijk. Ja. Nou, dan krijg ik nu de hele zak aan. Ja. Heerlijk. Oh, nee, was dat het? Ja. Even voor die schuur. Ja, die schuur. Want hoe zit dat? Want als ik die foto zie, Harry, die heb je dus afgelopen vrijdag gemaakt. Ja. Mensen kunnen dan inschatten van, hey, hoeveel kilo ligt daar? Klopt. Is dat puur een gok of kun je daar nog een of andere wiskundige formule bij bedenken? Nou, op zich is het puur, in principe een pure gok. Maar ik heb een website, Harry's Farm. En daar staan eigenlijk ook alle eerdere edities op van de pieperprijsvraag. En er zijn mensen die kijken al die foto's na. En die gaan echt gewoon vergelijken van, nou, hoeveel zat er toen in, toen die pieperprijsvraag bekend is gemaakt. En hoeveel, dan gaan ze daar aan de hand een beetje schatten. Ja, om zo dichtbij mogelijk te komen. Dus we kunnen in principe op de website zelfs nog de bouwtekening terughalen. Ja. En dan kunnen ze van wijze van spreken de breedte, de hoogte en de diepte. Ja, precies, precies. En dan is het een wiskundige berekening en dan komen ze op een aardig in de buurt. Ja. En je hebt het over een website. Dat is voor het eerst, hè, dat je die nu hebt bij die pieperprijsvraag. Ja. En waarom is dat? Dat komt eigenlijk omdat vorig jaar liep het een beetje uit de hand. Want er deden in één keer heel veel mensen mee. Vooral via Facebook. En heel veel is hoeveel? 1300, meer dan 1300. En het jaar daarvoor waren het nog 500. Dat scheelt. En het was best wel moeilijk om dat allemaal bij te houden. Alles deed ik in een Excel-bestandje. Alles kopiëren en opschrijven. Nou ja, oh. Best wel heel veel werk. Was er de hele dag mee bezig eigenlijk. Ja, en dat in het voorjaar. Het is saai tijd nu. Ja, precies. En ik had zoiets van, nou, misschien moeten we daar een leuke website voor maken. Waardoor je ook de pieper nog een beetje mooi in het beeld brengt. En nog een mooie promotie voor de pieper. Dus ook wat nieuwsvaardigheden over de pieper. Zeker. Je houdt er ook andere dingen op bij, hè, op die website. Mensen die meedoen, waar komen ze vandaan? Sommige mensen zelfs uit het buitenland. Ja. Wat me wel opviel, Harry, dat viel me een beetje tegen. 90% mannen. Dus bij deze de oproep. Dames, kom op. Want die kunnen natuurlijk ook gewoon meedoen, hè? En vorig jaar heeft voor het eerst een dame gewonnen. Ja, zag ik dus, ook, ja. Of heb je die later Het kan wel. Ja, nee. Oh. Ja, vraag maar.
Zeg, nee, Harry, we kijken op die foto kijken we tegen een glooiing aan in een soort afgeschermd deel van, ja, van de schuur. Zit er aan de andere kant ook zo'n glooiing? Nee, achter is hij gewoon recht. Dus de schuur is gewoon recht. Alleen omdat je natuurlijk wat wegschept, dan loopt het een beetje af als het ware. Die aardappels rollen een beetje voorzichtig naar beneden. Dus dan moet je ook wel een beetje inschatten als het ware. Hebben wij iets aan de mededeling dat het vorig jaar kleinere aardappelen waren, dus dat je dus minder of dus meer tussenruimte hebt tussen de aardappelen? De lucht weegt niks. Het zou misschien wel kunnen schelen, inderdaad. Maar dat is... Daar is moeilijk, is gewoon moeilijk, denk ik. Het is wel moeilijk. Weet je het zelf wel wat erin ligt? Nee, ik zit er zelf ook altijd finaal naast. Dus. Maar hoe en wanneer weten we dat dan? Hoe loopt dit af? Nou, op dit moment zijn die vrachtwagens weggegaan. Dus ik weet nu natuurlijk, toen ik die foto maakte, wist ik precies van, er zijn nog zoveel auto's, 1, 2, of dat ga ik niet zeggen, maar in ieder geval... X-aantal auto's zijn er nog zijn over. Zijn weggegaan. Dus ja, die zijn zo van het land gekomen en daar neergelegd, hè? Ja, met aardappelrooien hebben wij ze ingeschuurd. Oh ja. Ja. Dan zijn ze uit de schuur gegaan. En bij het wegen, dan weet je, de veegbonnen zijn dat, hè? Die worden gemaakt. En dan kun jij het optellen en dan weet jij. Okay. Dan weet ik het. En dan is het gewoon kijken in dus de stand van wie het dichterbij zit. Ja. Ja. En wanneer weten we dat? Als het goed is, 25 mei loopt die af. Dus dan probeer ik op die dag ook de bekendmaking te maken. Dat is op een zaterdag. Dan moeten we het in de gaten houden. Nee, zaterdag. Ja. Zaterdag 25 mei. Dus nog even, hoe moet ik meedoen? Waar moet ik zijn? Je kunt op de www.pieperprijsvraag.nl. Daar staat de foto ook op en er staan ook nog spelregels. Zou ik sowieso even bekijken, de spelregels. Want er staan misschien nog tips of hints in. Oh, zijn dat hele strenge spelregels dan? Of wat zeg je? Hele strenge spelregels? Nee, dat valt mee. Oké. En ja, het is natuurlijk een pieperprijsvraag. Dus ja, een prijsvraag, daar horen prijzen bij. Want anders is het geen prijsvraag. Ja, kun je daar nog wat over vertellen? Nou, ten eerste winnen ze... Daar ben ik mee begonnen in het begin. Dan kregen ze een bodywarmer. Daarna heb ik een beker ter beschikbaar gesteld. Een behoorlijke grote beker. Dus niet een kleine, maar echt een grote. Uh-huh. En sinds nu de website online is, heb ik geprobeerd ook om wat sponsors te werven. En er zijn een paar sponsors. Er is één sponsor die heeft 3 menubonnen ter beschikking gesteld. Kijk. Voor de eerste, tweede en derde prijs. En dat zijn leuke bedragen. Ja, patat eten natuurlijk. Oh, dacht ja, eerst. Ja, een soort menubon. Dus dan kun je ook patat gaan eten. Ja. Oké. Okay. Ja. Harry, bedankt. Harry Schreuder van akkerbouwbedrijf Harry's Farm en Zwifterband.